Basisschool De Miertschool en de Stapstien in Wijsum zitten al in hetzelfde gebouw. Nou binnen de twee scholen maar 110 ben ik fuseren. Een nieuwe school, maar een nieuwe naam. Er wordt in het dorp al langere tijd praat door een fusie. Het mooie in dit proces vinden we eigenlijk al wel is dat het echt bij de oude wijk komt. En die heeft daar het initiatief in aan van we moeten het toch echt terugzetten om in een squal in het dorp. En zij is het eigenlijk het hele traject eraan in gang. En dat hier te maken, maar we zitten natuurlijk bij de squal, het zit een mooi krimp. Maar ik eigenlijk gewoon van in een squal mooi nog sterk. De leerlingen zelfs met de beleid met de nieuwe scholen. Ik vond het wel heel belangrijk dat we misschien al weer opstarten. En in je squallen, want anders mochten we eigenlijk niet meer besteden. Dat vind ik wel leuk. En dan had de bij van de ene squallen en de andere squallen zitten op je bij elkaar. Dat is wel een beetje raar, toch? Ja, eigenlijk wel. Maar op zich is het wel leuk, want dan leer ik oormeesten kennen. En wat vind je ervan? Dan zit er bij orenmeester in de klasse. Nou, dat went vanzelf wel, denk ik. Ik heb hem wel eens vaker in de pauze zien, dus ja, ik ken hem wel. En wat vind je ervan als je nou al die jaren bij hem in de klasse zit? Best raar, maar het went op zich ik wel weer. Het Bient is een iepenbieren basisschool, maar dat betekent net dat er van de christelijke identiteit niet het oor is. Beide squallen hebben natuurlijk een identiteit en daar moet ruimte en verwijzen om die beide uit te dragen. We hebben een identiteitscommissie ingesteld en die zou dat voor u in de gaten houden. En daar hebben we een nagedacht hoe we dat gestalten jou. En ik denk dat we daar heel goed in slag hebben. Daar heb ik alle vertrouwen in.